In de Poolse club in Waterschijn was de Poolse gemeenschap samen om hun traditioneel Sint-Barbara-feest te vieren. Op zo'n feest is elkaar ontmoeten en bijpraten, liefst in het Pools, de hoofdactiviteit van zo'n feest. En hartelijk bedankt dat jullie zijn gekomen. En życzymy wszystkim smacznego, każdy już jest zniecierpliwiony, więc zaczynamy tak w międzyczasie. Smacznego, smakelijk allemaal. Ook lekker Pools eten en een glaasje drinken is er natuurlijk bij. De Poolse club in Waterschij is in 1945 ontstaan uit de Poolse mijnwerkers die hier in Genk en omstreken aan het werk waren. De Polen hielden erg aan hun tradities en hun taal. Je mag je eigen identiteit beleven. Je moet die ook beleven en doorgeven aan de kinderen, zodat ze de achtergrond weten, maar ook begrip hebben voor andere culturen. Want als je jezelf goed kent, sta je open voor andere mensen. En dit maakt Genk groot. En bij deze een dikke proficiat aan de Poolse gemeenschap. Elke Poolse club had meestal een dansgroep. Zoals hier in Waterschij, de groep Vizla. En na de hoofdschotel waren het de jongeren die hun beste beentje voorzetten. Om de sfeer er nog wat meer in te brengen, werd beroep gedaan op een accordeonist die een hele reeks Poolse meezingers bracht, waardoor de sfeer er echt in zat. We hebben jouw gitaar.
in oswejmiłości, którą przeżyłem sam. Opowiedziałbym o swej miłości, którą przeżyłem.